Nou, kijk eens hoe mooi ze zitten. Maar ja, ik kan niet verder weglopen. Een hele goede middag, lieve vrienden. We zijn weer op zondag aanbeland. En het is al een tijdje zondag, want het is al 3:15. Ja, en we leven op de zondag 18 april. En aprilletje zoet geeft ook wel eens een witte hoed. Maar april? Nou, het is nou heerlijk. Blauwe lucht, de zonnetje schijnt. En dat, ja, ik ben blij daarmee. Ja, en ik vraag niet hoe ik uit mijn bed kwam rollen. Nee, doe dat maar niet. De dames zijn geloof ik allebei buiten. Ja, en de heer is binnen. Dus, ik ga straks weer lekker even lopen. Waar naartoe, weet ik niet. Ik neem jullie wel mee. Ook de statief neem ik mee. Maar waar ik beland, weet ik niet. Ik ga gewoon even een stukje om. En of ik leuke dingen zie, weet ik ook niet. Nee, dat weet ik allemaal niet. Nee, ik zou het niet weten. Ik wil gewoon even ook weer een stukje centrum pakken. Ja, ik weet het echt niet hoe ik het wil hebben, hoe ik het doen wil. Ik denk dat ik nog een lijn extra meeneem, want ik wil ze in de stad absoluut niet los hebben. En dat ik ze dan bij, hoe heet die nou, onze koning van de zee. Van de zee. Niet van der zee, maar van de zee. Neptunus, dat ik ze daar neerzet, maar wel aangelijnd hou. En dat ik ze dan op de vlog zet. Ja, leuk. Toch, toppie. Nog gewoon een extra lijn mee, dat ze nog langer zijn op dat moment. En dan zet ik ze daar neer. Ze moeten daar wachten, dan loop ik achteruit. En dan moeten ze gewoon blijven wachten en dan ga ik filmen, ja. Dus dat komt allemaal goed. Ik ga nog eens even een lekker bakje koffie doen en een broodje nuttigen. En daarna gaan we aan de wandelen. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet. En ja. Bij jullie zal het ook wel mooi weer wezen. Trek er even op uit. Ja, ze zeggen tot later. Doei. Nou, kijk eens hoe mooi ze zitten. Maar ja, ik kan niet verder weglopen. Maar ze zitten bij Neptunus, maar dan moet ik eigenlijk nog veel verder achteruit. En ik durf ze echt hier in de stad niet los te laten. Nee, doen we maar niet. Maar ze zitten zo mooi. Hé, meisjes. Ja. Zitten jullie er mooi, hè? Oh, gosje, dikkie. Hé? Nou, ga maar zitten. Mooi zit. Rijka, mooi zit. Zitten. Ga eens mooi zitten. Ga eens mooi zitten, Rijka. Rijka. Luister weer eens niet, hè? Nou ja, kont omhoog. Oké, nou ja. Nou ja, ik wou zeggen, maar ja, dan moet ik verder afstaan. En dat gaat het er niet worden, met de dames. Nee. Hè? Nee. Maar oké, lieve vrienden, kom later wel weer eens. Ja, lieve vrienden, toen waren we weer thuis. En ben back als kind. Kom maar. Oh, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Waarom moet ik jou nou altijd helpen om op schoot te komen? Omdat ik een andere soort stoel heb? Hé? Hey, de andere gaat springen uit jezelf. Ja. Hé. Hey. Lekker gelopen, hè, met z'n drietjes. Hé. Hey. Of niet dan? Zo, ja, lekker gelopen met z'n drietjes. Een hele grote blok, hè? Meer dan een uur weg geweest, ja. Een uur en 11 minuten heeft het geduurd en een aantal seconden. Ja, nou, ben ook wekker, hoor. Flink aangelopen ook, voor mijn doen. Ik heb ook even ergens aan het praten, dus ja, dat neemt ook tijd in beslag natuurlijk. Anders had ik alweer thuis geweest, ja. Maar ik heb even te staan te praten. Hé? Ja.
Bij een hele lieve meneer, hè, die ik van vroeger nog kan. Ja. Ja, toen jij nog worden geboren. En jij ook nog. Ja. Ga je het koffie maken, want ik heb dorst. Ja. Jullie hebben al een koekje gehad, ik nog niks. Nee. Wat voor dikkie. Hè? Ja. Ze zijn allebei geweldig lief geweest. Rijke heeft maar één keer geblaft tegen een andere hond, dus prima. Ja toch? Ik ga bakken. Oh nee, ik heb al koffie gemaakt. Is dat zo? Ja, ik ben helemaal door de waar. Kun je nagaan. En het is niet koud. Ik heb voor het eerst zonder handschoenen gelopen. En ik had het heet. Want ik had wel mijn vechtende honden, want ja, er zit een R in de maand. En als de R in de maand is, dan is het nog, ja... Kun je vatbaar zijn voor alles en nog wat. En ik wil niet ziek worden, dus ja... Maar ik heb al koffie. Ja, en ik ga zo meteen even wat lekkers erbij maken. Ik heb zin in wat lekkers, ja. Dus dat komt ook allemaal goed. Ik denk even dat ik een bakje chips pak. Tenminste chips, kaasknabbels, ja. Even lekker. En dan ga ik voor de pc hangen, zitten. Mouwtjes omhoog, want ik heb het echt warm. Oh, dat wil je niet weten. En zoveel heb ik hier niet aan. Maar ja, kachel is ook niet aan. Ook dat niet. En dat is een hele mooie foto. Echt waar. Heel mooi. Toch? Ja, ik vind hem super. Echt gaaf. Maar ja, wie ben ik? Jullie kunnen wel wat geluk vinden. Ja, wat weet ik ervan. Maar ik vind hem mooi hoor. Ja, maar oké, lieve vrienden, ik heb ook nog een vraag. Bovenin de vlog aan de rechterkant van mijn vlog, als je er zo voor zit, dan aan de rechterkant bovenaan zie je een i'tje van informatie. Klik daar ook eens op. Ja, altijd leuk om even te weten wat die i is. Ja toch, van informatie. Ja, ik geef graag informatie weg hoor, echt. Ja, dat doen we allemaal, dus ik net zo goed. Maar oké, lieve vrienden. Ik wens jullie alleen nog maar alle goeds. Geniet nog verder van jullie namiddag. Ga ik ook even doen. En ik zie jullie straks nog een keer. Ik zou zeggen, tot dan. Doei. Zo, lieve vrienden. Haha, mijn hemel. Ik ben net weer thuis met de hondjes. Ik had een andere jas aan, die ik niet gewend ben. Ik heb hem gekregen van Karin, althans ik heb hem gekregen, maar hij gaat weer terug. Want het... Ik zal er nooit aan kunnen wennen. Nee, Elwin, ten eerste moest ik met mijn buik in houden lopen. Nou, dat doet me ontzettend veel pijn weer in mijn rug, want dat kan ik niet. Kom thuis, kreeg de rits niet open. Die zat muurvast. Maar van onder zit ook een hendeltje. En dan gaat hij weer los daar van onder. Maar dan blijven ze allebei daar zitten. Want die ene krijg ik niet naar beneden. Dus ik heb hem over mijn hoofd alleen uitgetrokken. Ik denk, ja hallo, waar zijn we mee bezig? Dus ja. Hij is nou los, maar omdat ik... Nou, los, los. Nee, hij is nog een stukje vast. Ik laat het jullie zien. Want ik krijg hem echt. Ja, en ik weet wel waarom ik hem niet terugkrijg. De binnenkant zit ertussen. Ja, en dan kan je het doen. En ja, nou zitten ze allebei vast. Het gaat goed hier met Manny Heus. Maar ik moest hem om. Ja, nou zit die weer los. Dan kan die weer naar beneden als dat wil. Zal ik dat eerst. Kijk, ik heb hem nu momenteel zo. Die kreeg ik niet meer naar beneden, omdat de binnenkant ertussen zit. Die wou nou ook niet meer naar beneden, maar een klein stukje, maar ook die flap zat ertussen. Dus ja, nou ga ik dat proberen weer. Nou is die ene ertussen uit, dan ga ik hem proberen beneden aan te krijgen. Maar dat moet toch lukken willen zonder dat je die andere vingers erbij moet gebruiken. Een rits moet dicht kunnen gaan en open. Kijk, nou is die weer dicht. Ja?
prima, maar nou moet deze naar beneden. En dat wil niet, omdat er nu, kom ik erachter, de voering ertussen zit. Maar ik heb er nog nooit geen problemen met andere jassen gehad. En dan moet je dus dat voor elkaar zien te boksen om die voering ertussen weg te krijgen. En dat is niet leuk, want hij wil geen kant op. Hij wil echt geen kant op. Als ik dat nou zo doe en ik probeer hem verder naar boven te trekken, ik krijg hem voor geen meter meer, ja, wel omhoog, hè? Mooi. Nou, hij is omhoog geschoten. Dan moet ik zorgen dat er geen voering tussen komt. Komt dat er wel tussen? Ja, daar zit je weer. Zo, ja, hè? Nog meer? Even kijken. Maar ik moet ook mijn buik inhouden. De mouwen die zijn me ietsje te kort. Dus ja, nee, het is ook maar een elletje. En ik snap het niet hoe Karin dat ooit heeft aan kunnen hebben. Maar ja, Karin, ik heb vlog zitten te kijken en dan denk ik, meisje, hoe jij erbij loopt, zo kan ik er nog niet bij lopen. Je loopt er zomers bij, maar het is mij niet zo te koud op die manier. Ik mag er graag een vest eronder, een sjaal eronder. Dan zit er hier wel een ingebouwde vest bij, die kun je ook losritsen. Maar dan is die jas, vind ik, ze zeggen winddicht. Nou, ik heb het koud hoor. Mag je rustig weten. Nee, het is niet een jas voor mij. Dan mag er ook nog wel eens een keertje van de vulling erin hebben. Ja, I am so sorry, maar nee. Hij staat me wel mooi, wordt er gezegd. Dus ja, maar hij is mij een beetje te strak en ik vind hem niet warm. Dat mag wel een, hoe noem je dat? Van een normale kleding heb ik XL. Daar moet een jas overheen. Nou, en als je een trui aan hebt en bij wijze van spreken ook nog een vest eroverheen, daar moet een jas overheen kunnen. Dus een XXL zal dat zowat worden. Nou, dit is een L'tje. Dus ja, daar moet ik dan heen. Dat gaat het niet worden. Ik moet mijn buik te veel inhouden. Waardoor ik dus nog meer rugklachten van krijg. Dat gaat het gewoon niet worden. Sorry lieve schat, maar het is nou helemaal zo. Je moeder zit briek in elkaar. Kan ik ook niks aan doen. Nee. Dus ik ga hem ophangen en hij blijft hangen totdat jij weer deze kant op komt. En dan krijg je hem gewoon weer keurig netjes van mij mee. Zo is dat. Maar ik hou wel van jou. Ja, dat moet je wel even onthouden, hè. Ja, het is goed bedoeld, maar je maakt er maar een ander gelukkiger mee die slanker is dan dat ik ben. Ja. En die het beter kan gebruiken. Ja. Maar ik heb wel centjes om een nieuwe te kopen, maar dan moeten de winkels open zijn, want ik ga het niet bestellen via internet en jas, nee. Dat moet ik kunnen zien, dat moet ik kunnen voelen, et cetera. Weet je? Had ik je al eerder verteld. Maar oké. Komt goed, lieve vrienden. Het is verder een hele mooie jas. Het is eigenlijk voor om honden uit te laten, want daarom zitten er ontzettend veel zakken erin. Om van alles en nog wat voor de honden mee te nemen. Hondenpoepzakjes, hondensnoepjes, daar zit een speciaal zakje voor bij in. Dus ja, dit is verder een hele mooie jas. Maar hij is ook heel erg duur. Maar niks voor mij. En te klein. Ja, en ik ben een koukleun, ook dat nog een keer. Mag graag warm hebben. Dus ja, lieve schat, sorry. Dus ik ga eindelijk nou eens een keer ook aan mijn eten beginnen, want ik heb nog niet gegeten. Omdat ik ook daar bezig was. Ben. Dat kan nou naar YouTube toe, dus dat ga ik ook doen. En dan
Als het naar YouTube is, kan ik lekker misschien gaan eten. Ik gooi even patat in de oven. Ja, alweer patat? Ja, waarom ook niet? Het is gezond als ik het eet. Geen vette troep erbij. Hoeft allemaal niet. Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie avond. Wees lief voor elkaar en geef elkaar knuffels. Geef elkaar lekker rug en omarm elkaar. Doe alles, et cetera. Dus ja. Komt allemaal goed, lieve vrienden. Maar haar, nou ja, maakt niet uit. Dat Scheveningen piezen ook, zou mijn moeder zeggen. Ik zou zeggen, een hele fijne, liefdevolle avond geweest. Geniet ervan. Voor later op de avond, uiteraard, wel trusten. Slaap lekker met mooie dromen. En morgen weer gezond uit je bed zien te komen. Ik zou zeggen, tot dan. Doei!